reine mond van Rasulullah komen dat de stenen zullen een getuigenis zelf afleggen. En de stenen begonnen met la ilaha illallah. La ilaha illallah. Subhanallah. Subhanallah. Maar dan toch heeft Abu Lahab niet in onze Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam geloofd. Hij is als een ongelovige, als een kafir van deze wereld weggeveegd. En Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu heeft Rasulullah altijd met de ogen van zijn hart gezien. Abu Lahab komt en ontmoet Hazrat Abu Bakr en zegt: "Oh Abu Bakr, Abdullah, ik heb gehoord dat jouw Rasul wil je aanschouwen als een profeet. Jouw Rasul zegt dat hij net van Miraj is gekomen en Allah subhanahu wa ta'ala heeft gezien, de jaren heeft gezien en gesproken." Hazrat Abu Bakr zegt: "Als dit de woorden van mijn Rasul is, dan is het waar. Ik geloof erin. Als het jouw woorden zijn, dan ben jij de grootste leugenaar." Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gaat langs Rasul sallallahu alayhi wa sallam en zegt: "Ja Rasulullah, Abu Lahab heeft dit alles verteld." Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam vraagt: "Wat heb jij voor antwoord gegeven?" Hazrat Abu Bakr Siddiq herhaalt alles en zegt: "Jij bent Siddiq." Vanaf die dag is Abu Bakr Siddiq zijn naam geworden. Die het heeft bevestigd. Hij heeft met ware ogen, met de liefde, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam altijd gezien. De respect voor Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Toen Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Makkah Mukarrama, Baytullah Sharif gaat heroverd van de mushrikeen, moest de Khana Kaaba Sharif, de heilige huis van Allah subhanahu wa ta'ala, schoongemaakt van al die beelden. 360, meer dan 360 goden waren in de Baytullah. Hazrat Ali zegt: "Ja Rasulullah, kom op de schouder van mij staan en haal alles weg." Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zegt: "O Ali, jij kan de waarde, de gewicht van de nubuwa niet verdragen. Jij zal in de grond zakken. Kom jij op mijn schouder staan en jij maakt alles." Rasulullah zegt: "Oh Ali, jij kan de waarde van de nubuwa niet verdragen." En tijdens de hijrat van Makkah naar Medina Sharif, toen de ongelovigen, de mushrikeen, achter Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zaten, voor de God Hira, zei Hazrat Abu Bakr Siddiq: "Oh Rasulullah, kom op de schouder van de Siddiq. Ik zal u dragen tot aan de grot, zodat de ongelovigen, als de mushrikeen dat zien, dan zien ze maar 2 stapvoeten op het grond. Niet 4, maar 2. Alleen van mij." Rasulullah komt op de schouders van Hazrat Abu Bakr Siddiq. Die de kracht, de zwaarte van de nubuwa kon verdragen, dat is Hazrat Abu Bakr Siddiq. En Rasulullah zei: "Als er nog een profeet zou zijn, dan zou het Siddiq zijn." Allah. Moet je nagaan. Maar de profeetschap is gestopt. Er komt geen profeten meer. En na mij is de hoofdkhalifa Hazrat Abu Bakr Siddiq. De respect voor Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Vandaag zijn wij ook hier. We zullen over een paar de heilige hoofdhaat van ons Rasul sallallahu alayhi wa sallam hier halen. Parfum,
alles weer voortzetten, zodat het de faiz, de barakah van Rasulullah ook in op ons, de moslim, zal uitstralen. We gaan beginnen. De entree.